De Heer zij met u. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u Christus. In die tijd sprak Jezus tot het volk en tot zijn leerlingen. Op de leerstoel van Mozes hebben de schriftgeleerden en de farizeeën plaatsgenomen. Doet en onderhoudt daarom alles wat zij u zeggen, maar handelt niet naar hun werken. Want zelf handelen ze niet naar hun woorden. Ze maken bundels van zware, haast ondraaglijke lasten en leggen die de mensen op de schouders. Maar zelf zullen ze er geen vinger naar uitsteken. Alles wat zij doen, doen ze om bij de mensen op te vallen. Ze maken immers hun gebedsriemen breed en hun kwasten groot. Ze zijn belust op de ereplaats bij de maaltijden en de voornaamste zetels in de synagogen. Ze laten zich graag groeten op de markt en willen door de mensen rabbi genoemd worden. Maar gij moet u geen rabbi laten noemen. Gij hebt maar één meester en gij zijt allen broeders. En noemt niemand van u op aarde vader. Gij hebt maar één vader, de hemelse. En laat u ook geen leraar noemen. Gij hebt maar één leraar, de Christus. Wie de grootste onder u is, moet uw dienaar zijn. Al wie zichzelf verheft, zal vernederd. En wie zich vernedert, zal verheven worden. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Hebt u nog enige kennis van goede omgangsvormen of etiketten? Goede vormen. Het eten met mes en vork. Iemand correct aanspreken. Beleefdheidsvormen. Respect voor gezagdragers. De goede vormen zijn tegenwoordig soms ver te zoeken. Daarbij gaan mijn gedachten spontaan uit naar de interviews met de minister-president en niet te vergeten met onze bisschoppen. Vroeger liep dat allemaal wat gemakkelijker. Had men niet reeds van huis uit respect voor andere mensen meegekregen? De dokter of burgemeester werden door iedereen met respect bejegend. Dat respect hoorde bij hun waardigheid. Niemand haalde het in zijn hoofd om de goede vormen terzijde te laten. Tegenwoordig is dat anders. Iemand moet eerst maar bewijzen wat hij of zij waard is. En met deze houding verdween ook de noodzaak om goede vormen te kennen. Die vormen zouden immers als vanzelf verschijnen door het respect dat iemand zou afdwingen door zijn gedrag. Iemand moet bewijzen wat hij of zij waard is. Dat is op zich een goed uitgangspunt. Jezus zegt niet voor niets: een goede boom kent men aan zijn vruchten. En in het evangelie van vandaag gaat hij fel tekeer tegen de schriftgeleerden en farizeeën. Juist vanwege het feit dat hun daden niet overeenstemmen met hun waardigheid. Heeft kennis van goede omgangsvormen dan nog zin? Goede vormen worden namelijk aangeleerd en zijn bedoeld voor onze omgang met mensen, ongeacht hun levenswijze. Wachten met eerbied en voorkomendheid tot iemand zich bewezen heeft, is zeker tegen elke etikette. Is het nodig mensen in hun sociale positie te respecteren als minister, burgemeester, als leraar of priester? De vrije omgang op school laat bijvoorbeeld zien dat lang niet alle leerkrachten de gave bezitten een natuurlijk respect af te dwingen. De gevolgen zijn bekend. De kerk maakt hetzelfde mee. Dat velen haar zien als een randverschijnsel, ervaart menige priester aan de lijve. En dan zullen we over menselijke zwakheid van kerkleiders maar zwijgen. Onze kerk bewandelt bij vraagstukken graag de weg van het midden. En. En dus niet of. Dat zou voor de vraag rond omgangsvormen mogen betekenen:
Zorg dat je leeft overeenkomstig je dienstwerk of ambt. En heb respect voor hoogwaardigheidsbekleders. Heb respect voor iedere mens. We vinden dat en terug in het evangelie van vandaag, maar dan beladen met een diepere betekenis. Enerzijds mogen we aannemen dat de kritiek van Jezus vandaag wil zeggen: mens, leef overeenkomstig jouw functie en waardigheid. Maar tegelijkertijd staan daar die volgende belangrijke woorden. Doet en onderhoudt alles wat zij zeggen, maar handelt niet naar hun werken. En daar wringt de schoen. Hier vindt de huidige crisis in omgangsvormen haar oorsprong. Mensen willen slechts iets van leiders aannemen wanneer deze leidende mensen volledig leven naar hun woorden. Iemand die zelf fouten maakt, die kan toch niet de volle waarheid spreken en dus geen navolging of respect afdwingen. Zo hangen velen de ongeloofwaardigheid van de kerk op aan de zwakheid van haar leiders. Jezus zegt heel duidelijk waarom men de woorden van de schriftgeleerden en farizeeën dient te volgen. Hij zegt namelijk: op de leerstoel van Mozes hebben de schriftgeleerden en farizeeën plaatsgenomen. Zij hebben dus een waardigheid ongeacht hun daden. Doet dus wat zij zeggen. We zien in onze maatschappij waarin het voert, indien mensen alleen nog met respect behandeld worden, wanneer zij dat door een persoonlijk gedrag weten af te dwingen. Jezus mogen wij een realist noemen. Hij wist dat hij zijn kerk zou bouwen op zwakke mensen. Om die reden heeft hij de apostelen geplaatst op zijn leerstoel. Wie u hoort, hoort mij. En wie u versmaadt, versmaadt mij. Wat gij zult binden op aarde zal ook in de hemel gebonden zijn. Het evangelie toont ons vandaag het katholieke en. Mens, leef overeenkomstig je waardigheid. Maar ook, mens, zie dat Jezus de kerk niet heeft achtergelaten, steunend op louter menselijke zwakheid. Door de verkondigers van het evangelie spreekt Jezus zelf. Volgens dit evangelie behoort het dus tot de christelijke omgangsvormen om in de opvolgers van de apostelen Christus zelf te zien en na te volgen. Dan betekent respect voor Christus kerk uiteindelijk niet het vleien van ambtsdragers, maar een houding van geloof. De vreugdevolle overtuiging dat wij Christus zelf in ons midden hebben, om ook nu die kerk van mensen te leiden. Durf hem dus zoeken en vinden en respecteren in die gemeenschap van de kerk, gemeenschap ook van zwakke mensen. Amen.